Wij dachten dat het initiatief goed was om op de universiteit te brengen, omdat menstruatiearmoede, dus het niet kunnen betalen van je menstruele producten, vaak voorkomt onder Nederlandse vrouwen tussen de 18 en 24 jaar. Een leeftijd die veel studenten natuurlijk ook hebben. Dus daarom vonden we het belangrijk dat voor die studenten ook de kast er hangt, maar ook voor de studenten die dus inderdaad overvallen wordt en heel even snel een product nodig heeft, maar wellicht tussen de colleges door niet de tijd heeft om naar de supermarkt te rennen of het niet bij iemand wil vragen. De kast hangt dus in de genderneutrale toilet van Cube. Daardoor is hij voor iedereen toegankelijk, zowel voor studenten als voor medewerkers. Dus iedereen mag er gewoon zonder te vragen een product uitnemen. En de kast zal regelmatig bijgevuld worden, zodat er altijd wel wat ligt.